De SKS wie weer echt internationaal, want hij weer de Japanner. Goejoen en welkom bij het Scootjesjournaal. Maar joen echt een toptafel vind ik zelfs. Want Pieter Brouwer, tweevoudig kampioen bij de SKS, zit aan tafel als analist. En het tafel wil dat hij op de beide scootjes van de skippers die ik aan tafel zitten veen had. En met het Jereveen, Alco Rijenga, is hij 3 keer kampioen geworden. En op Jennewoord, de winnaar van Joet, en daar nou de skipper Gerhard Pieters van is Pieter Brouwer ek skipper West. Dat mooi de scootjefan, dadelijk, en nou dus eigenlijk al in het journaal. Maar waar binnen wij als zielers en omroep zonder publiek? Binnen je nog scootjefans? Touch the ground and the top of the trees. I hear the thunder and the way that you breathe. Look up to the sky. Sweet sunshine, lifting you up. Sweet sunshine, lifting you up. Yeah. Sweet sunshine. Ja, het is echt een pracht wat je hier alweer op het wetter voorbij komt, Joggen. Van grut ont lieds, van zwemmend ontvarend. Pieter Brouwer, Joet hier als analist bij u in het Scootjesjournaal. Is het dan een ier wachtje ik voor die op weer die zielerij? Ja, dat is op dit moment wel zo. Ja, goed. Ja, nou, maar die maat ben ik natuurlijk wel alleen maar hooi en proloog en dat soort toestanden. Maar het oefenen en zo, daar heb ik het type voor. Dus het is bij watchen dan op die 14 dagen. Ja. Maar het is genieten, echt weer. Ja? Prachtig. Wat vies van het kampioenschap op nota? Nou, heel wisselend eigenlijk. Hè? Ja, de grote smaakmakers, zeg maar, die vorig hier voorin zitten, die al weten, maar in ieder geval, er zijn een heel soort verschillende dagen dat er gewoon verschillende mensen voor en achter een skadel. Ja, en dat is prachtig. Het is schitterend om te zien. Nou, hier we Joet werden Japanse vlaggen erin. In die tijd. Nou, dat is nog net zo'n hele lange lijn. Maar koerst hem? Nee, dat kon het net. Nee, ja, ik vind het op zichzelf hartstikke best. Ja, we hier ook misschien twijfels op een bepaald moment maar tussen de eerste en de tweede start waarom het al zo lang worden moest. En nou goed, dat weten we net. En de tweede start weer de Japaner erin en het ging hartstikke best. Nog één keer, de Japaner is? Bedoel dat? Wat gebeurt er dan? Ja, dan mag je net op het starten, want dan moet je omheen. En dan elke keer moet dan gewoon weer om verkeerd starten. Die verkeerd starten binnen, ja klopt. Ja. Nou, ik ben benieuwd of de Japanse vlaggen in het wedstrijdverslag voorkomt. Elklok. Sorry hoor. Volgens mij is er Joert iets heel bijzonders gebeurd. De maas van een scootjewedstrijd zijn de beide vissers net op het wetter om te oefenen. Maar die horen die hij hem bijhellen, net inhellen, bijhellen. Nou, dat kerst echt zijn dat er een stukje wat echt een stap vooruit niet hebben. Nou, ik hoef ze net op te nemen, want dat is duidelijk. En dat zei ik al eens eerder, wij zijn net vooruit, want wij zullen maar hetzelfde speeltje als vorig jaar. Dat zei ik je nog tegen. Maar dat is mooi. Succes. Net voor u, maar voor het goed zien. Nou, voor het goede ziel en daarin had Douwe Visser natuurlijk gelijk, want we kregen daar vanmiddag een prachtige wedstrijd op de Langwaarder Wielen. Gong weer van alles heen en weer. Krekkers bij de tweede start, want de eerste weer vals. En bij Jereveen, Joseph, welke kant maar we uit, maar we naar boven of naar beneden. Twa bij de tonnen te betiet. En toen koe Jennewaard daarom krijg boven die tonnen komen. En de winnaar van in Jennewaard. En Twat Juster, die man, die bien aan die onderkant. Maar ja, dan maar draaien en dan kom je op het stuurboord. En ja, dan ben ik die bakboord te skippen. En
die kinderen valons, daar moet je op draaien kennen. Zuidwesthoek had hier de nederige problemen met Lordik meter en dan kan Langwar voortkomen. En dan weet je al dat Langwar bij de eerste wezen zal. En die oren, ja, die moet maar zien hoe ze een beetje voortkomen. Want ja, ik de Langwaarder willen ha een beetje dat benauwde. En daar komen snits en grauwe valons, oerbakboorden al hier. En zo'n die dan eerst bij die tonnen komen. Nou, het is een spannende situatie. Ja, er komt snits aan, maar daar is Jenne Waard al tussen de rekken. Zit er al vlak achter snits. Dan ben die in het kruisrak er heel mooi terug heen skarrelen. Maar snits komt als eerst om de tonnen. En er ben wel dagen geweest dat het snits eerst om de tonnen komt. In Langwar, dan bloeze ik eerste. Het zal net zo wezen, vertel ik je hem nogal vast, omdat er een heel soort oren spanning in zit. Nou, bij die tonnen wie het natuurlijk een heule drokte, want daar kwam iedereen en je moest absoluut net oer stuurboord komen. Want ze lezen daar al je stil wat zijn leidt, die weet helemaal net meer wat ze heen matten, want die bezochten al de oren kant uit te komen. Lemmer draait voort, kan de Jouren nog correct tussen komen. En dan komt Jereveen er onder de winnaar van Juster. En die denken dat ze dan draaien kunnen binnen wat zijn, maar dat kennen ze helemaal niet. Dus dan moeten ze achterlangs. Nou, dat gaat een meterke mis, dan gaat het correct al hier goed richting de ondertonnen helemaal bij de Rijkswei. Maar dan is er een beetje van, kennen we dat wel goed doen? Nou, en dan kom je in dat vaderwieserrek, kom je al je jonkelkoor lezen. En dan is Jenne Waard al Safier dat ze voorbij al die oren binnen. Kennen ze er dan ik verlangs? Ja, daar kennen ze verlangs. Hier is het nog duidelijker in beeld. Jenne Waard die komt gewoon voorop in deze wedstrijd. En de oren die komen daar achteraan. Maar die oren, ja, dat zijn net misselijke man vanzelfs. Er komen Langwar aan, er komt Grauw aan, er komt Snits aan, er komt Akkerem nog aan. Ja. En die man die willen alle wel in de richting van Jenne Waard. Want ja, dat kampioenschap begint nou meer en meer te tellen vanzelfs. En Grauw en Snits die gaan natuurlijk al een paar opdonderkes aan. Nu weet wat een vreemde route op de Langwaarderwiel. Ik ken het net oors Cezen. Er lijkt een tonsje heel wij. En waarom het lijkt weer net in duidelijk. En snits die zielt ik voorbij dat tonsje. Want daar maak je een bakboord omheen. En en Jenne Waard, die doet het dus goed. Die dacht eerst ik van misschien. Of Salike het de meesten die sturen wat naar boven. En ken nou heel wien ze wat op die tonneta. En dan maakt Snits weer waarom. Snits die mat naar die tonneta. En daarachterop binnen de meesten die de route gaan. Die griepen haar zelfs naar de holle van wat hier we zitten matten. Ja, dat hier bij ze moeten dus omdraaien. En dan gaat Jenne Waard eerst om de tonnen en dan komt Langwar daar achteraan. En Snits, wat maken we daarmee? Nou, die komt op een vierde plakje ongeveer weer rond. Draait en kan dan krek van Ljouwert langskomen. En komt als vierde om de tonnen. Maar de zal inwendig wel een beetje knakt wezen bij die Snitsers die zo mooi voorop lijnen. Nou, had je hem dat verhaal, ik vertel dat die daar voorlopig wijrijtje. En dan kun je zo naar de man die het voorop leest, dat is Jenne Waard. En daar zit Grauw al achter. En Grauw krijgt Akkerem achter hem, want die scoot ik intussen terug. En die scoorde dan mij Langwar aan de kant. En dus komt in de vierde ik al Ljouwert aan. Ljouwert die komt hultigt beter in vorm in deze scootjeszielerij. En die zwargt dat ze er binnen. En de Zuidwesthoeken, die scoot ik aardig terug in de richting van de top. En zo wordt het dan een hele mooie wedstrijd op die Langwaarderwiel. En dat zei Douwe Visser van Grauw dus van de morgen al. Er is van alles te beleven. Onderin daar wie net zo volle wien meer op heden. Maar ze scoren dan al die favorieten dichter en dichter werden naar elkaar ta. Om te bezieken in de buurt van dat verderoplezende Jenne Waard te komen. Bijvoorbeeld Ljouwert. Want wat zal die het goed waan op deze midden op de Langwaarderwiel. Ze scoren maar naar voren en ze scoren maar naar voren. En Sietermeijer die had het roer stevig in de hand. Hij komt al bij zijn broer Pieter in de buurt. En dan hadden we in een momentje dat Grauw wat dichterbij komt kriegen in de winskifting een vlaagjes die volle beter wien. En die komt dichterbij. En bij Jenne Waard moet ze dan even denken van mag ik draaien, maar dan komt er op die tonnen. En dan moet er kniepen om het leven. En ja, daar kan Grauw nooit zien aan. Dat betekent dat Grauw nog een keer door de wien maakt. En Gerhard Pietersma kan als eerste om die tonnen komen. En hier wordt het dan een rom om het het, want die denkt van ja, dat kunnen we wel winnen. Daar komt Snits aan, daar komt de Zuidwesthoeken achterom. Want die man die ben al nog een beetje op het vinkentouw om dat tweede plakje of misschien het derde plakje te bereiken. Want de strijden en vechters om het leven. En in die winskiftingen, daar hoor je ook, in die winskiftingen daar komen we dan een beetje te lanen. Nou, daar ben de Ljouwerters die scoren aardig naar voren. Die scoren van Snitslands en die scoren van Pieter Meterlands. En wat doet Pieter Meter dan? Ja, die had juist er een beetje spul aan met Douwe Visser. En die zei van, ik doe meest net draaien. Naar Douwe kent er krek van alles. Maar dan ben ze al
al een heel eind boeten de tonnen. En dus worden die orenskippers, die komen dan weer in het geweer zien die man. Want zie maar, daar kan Snits om die tonnen, daar kan Pieter Meter misschien niet meer krijgen. Daar komt de Zuidwesthoek nog onderaan. En daar is de Jouwere dan ik in ieder geval weer. En dat komt alle jaren klimend bij elkaar om in het Vaderwingse rek dan weer een jonkelkoor te lezen. En dan weer opnieuw te gaan naar de finish. Want die finish die is van Gerhard Pietersma. Hij wordt de grote winnaar. Ze juichen om het leven daar aan boord bij Jennewaard. Tweede oerwinning voor de Jennewaardsters. En een volslijn verzinnen oerwinning. En twat wordt de Grauwsters, die komen in beeld op de finish. En dan is het een hele griebes daarna in de uitslagen. Maar gelukkig is er altijd Simone die uitslag van Jim had. Nou Ilke, dat heeft al heel goed voor zijn. Want die heb ik en die krijg je dus nou ik op kaart te zien. Zo kunnen wij zien dat Jennewaard op het eerste plak eindig is. Nou, dat hebben we al Wiedweidig, Schenkin en Grauw daarachter. Ljouwert wat treden, de Jouwer vierde, Snits vijfde, de Zuidwesthoeken zegde, Akram eindigen op het zondeplak. Dan gaan we naar de middenmoot vierde, als we die krijgen kunnen. Huzum, achtste. Mooi. Negende, de hele mannen. Lemmer, 10, Drachten, 11e, Wortsijn, 12e, Langwaar, 13e. En het Jereveen juist nog zo'n mooi winnaar krijgt 4 strafpunten onderkomt. Daar praten we dadelijk wel even hoe verder met Alcorijn gaan. Dan het algemeen klassement krijgen we dan. Jennewaard stiet op het eerste plak, maar oei, wat is het spannend daar bovenin. Langwaar, daar vlak achter met 13 punten, dan Grauw met 13 punten. De Jouwer op het vierde plak, Akram vijfde, Ljouwert zegde en Starem zonde. Op het achtste plak vinden wij dan, als het goed is, en wij skekelen terug, het Jereveen, de Lemmer, 9e, het ziende wat zijn, Snits 11e, dat zal ze net lekker zitten daar. 12e de hele mannen, Drachten 13e en Huzum 14e, netjes steende het mooie resultaat van de midje. Ik hoor de papieren onder de tafel. Ik zou normaal even met die beginnen, maar ik mag toch even met Alco beginnen hoe die 14 strafpunten. Oh, ja. Dat is balen, Alco. Ja. Nou, zo'n mooie overwinning van Juster. Ja. Ja, dat is gewoon dom. Wat gebeurde er? Weer een bakbestuursituatie met Drachten en wij draaien te let. En dan, Het wie die ik voor het wel duidelijk. ja. Hoe kan dat nou gebeuren? Ja, domme giet denk ik, ja. Ja, net opletten. Ja, nou ja, bij van die situatie dan... Kerst krijg net verdel. Wij krijgen hem op een kop, hij krijgt hem erom. Ja, dan... Te lang feesten, Juster. Nee. Net scherp nog. Gelukkig net. Nee. Nou, wat wel scherp wie je dat wie die boorman, Ja. Gerhard. Want wat werd een mooie overwinning. Ja, smaken er meer. Het smaakt naar meer. Nee, het is gewoon hartstikke leuk. Het chillt goed en ja. We hebben een hoop geïnvesteerd in het team en we zien met zelf speelt voor hier. Er is verder niks aan verloren. Dus ja, het valt nog in te plak. Het valt even te plak. Ja. Mooi toch? Ja. Wat ben je beskieren, Gerhard? Ja, ik ben net bescheiden. Dat duurt nog lang, dus ik ben al lang. Hè. Nee, vanzelfs. We zijn niet eens op de held, hè? Nee, daarom. Nee. Pieter, De eerste. Ik bedoel, ja, hè? het zaait wel wat vanzelfs. Ja, Hij want- moest even op gang komen, maar Ja. Ja, in Grauw Toch? moesten ze even op gang komen. Ja, letterlijk. Ja, letterlijk. Ja. Pieter, du hebt het van dichtbij ja, bezoeken. ja, fantastisch. Wat karakteriseert hem? Ja, dat weet ik niet. Met skipper in het gewoon goed. Het gaat goed door de veert en het is, ja, ik weet wel dat je goed voort bent en je hebt natuurlijk een topper achter op dek staan en dat is, ja, goed voort is op dit moment denk ik dat het elke juist ik mee maken. Nee, dan kan je kan alles in de gaten houden wat er achter je gebeurt. Je kan daarop op spelen. Nou, en dat is juist gebeurd met Alco en dat is goed, ik denk ik, met Gerrit gebeurd. Ja, Douw had wel eens even dichtbij een West van Grauw. Maar ja, hij die er keurig zijn dingen op. Ja. En ja, top. Hartstikke best. Zullen we even waarom naar de start? Want hoe gaat die? Oh, die weer net super. Nee, die weer net zo best, hè? Dus, Nee. want hier is de situatie, lees uit. Ja, ik heb het net zien. Ja, dat is het. Pieter, lees het dan maar uit. Oh, ik weet het niet. Ik heb de Oh, daar wie is ik met het bij. Op een gegeven moment wij kwamen bij de wal en we vregen rond toen volgens mij Zuidwesthoek. Ja, sure, Zuidwesthoek. Ja. Goed. Nou, en die draait mij en ja, dan ben er meer schepen die mij moeten. Dan ben Peter in de verlangs. En tot mijn grote verbazing kregen we in één keer al rond. Dus Tot die grote verbazing. ja, ik hier er net op rekenen.
En daarin in wie het? Ja. Ja, maar als het schip goed redt, dan heb ik altijd dan heb ik altijd mazzel hier. Ik wil een Hé, pure dat mazzel. wordt weer, hè? Mazzel. Ja. is van de week al eens vaker van. Ja, dat valt je alle dagen. Ik beziek je te vermijden, maar het komt toch alle keren weer. Alco, Jim winnen juster. Jim, prachtige oerwinning. En is dit dan zo'n wees aan te backzetten? Dat je... Nou ja, het is verschrikkelijk balen natuurlijk, maar ja, het ben dus eigen fouten, dus daar ben je alleen maar van leren. En ja, er staat wie interpreteert, dat moesten we om. Ja, dan zit je in uitschieten wie van oren. En dan ben je alleen maar aan het begin van jezelf aan het verrotten. Ja, Ja, en dan rent het net zoals je het hebben willen. nee. Nou ja, bakbestuur met situatie met rechten. Ja, al die dingen bij elkaar optelt is gewoon het resultaat van Joert. Ja, maar ja, ik kan me voorstellen dat je dan... nou, hé. Nou ja, je balen is stekken, maar je moet de kappen van voor hebben, we moeten gewoon weg. Ja. En we loeken deze 14 punten nou en we zijn gewoon ons best om daar naar bij te komen. Ja, Pieter Juster, wie die zoon Harmen hier te gast. En die wie uit de schroeven vanwege de oerwinning. Die zei, nou dat K hier, van Verline hier enzovoort. Hoe belangrijk is het dan dat je winnen? Nou, belangrijk, alles voel je zich op de plek. Ik bedoel, we hebben behoorlijk wat energiestutsen in training, in de ploeg. En dat het op in het jubileum hier op Thuiswetter zou winnen kennen, dat is fantastisch. Maar nou is dan hier. Ja, dat is nog volle mooier. Ja, maar hoe slim wie het voor die Verline hier? Nou, je moet het een moeilijk maatje dat is. Ik bedoel, voor hier weer gewoon een heel erg leren hier voor een hele hoop. En voor mij helemaal natuurlijk. En dat je daar zo weer om komen kennen, terwijl je... we zijn op een gegeven moment zo wel bekend wordt. En dat het dan zo uitpakt in zijn overwinning. Ja. Op Thuiswetter. Ja, dat is alleen maar super. Is vertrouwen van groot belang eigenlijk? Vertrouwen in jezelf? Ja. Ja. Vertrouwen in je bemanning. Ja. Vertrouwen in het bestuur. Nou, gewoon overal, je moet vertrouwen in elkaar hebben. Daar trainen wij op. Ja. Wij praten maar- dadelijk zeg even verder trouwens, maar we moeten ik even naar de noemen draaien. Ja. En dat wil jou het. Ja, we hebben er weer heel hard voor vechten moeten. Maar we zijn blij dat we eindelijk de gang vooruit hebben met het skip. Want ja, het was een grote verrassing. En we hadden geen tijd om te oefenen. En gelukkig weer onze laatste wijziging goed uitpakt. Ja, Hende wat onverhoren. Ja, zeker. Vertel. Dat houden we even geheim, hè? Want anders doet straks iedereen dat. Oh, dat is het geheim van de Smet. Oké, dan hebben we het over de wedstrijd van Joert. Je ziet heel tijd wat fjouwer vijfde plakje. En vertel even hoe het kwam dat je een tweede plakje pakte. De wind skifte wat. En wij konden gelukkig draaien op vlagen. En als dan anderen in de strijd met elkaar gaan, ja, dan is dat klaar. Hè? Maar er weer wel €160.000 voor nodig. Ja. En? Ik wil nog meer hebben, want ik ben nog niet klaar. Ja, it's all about the money, the money, the money, the money. Wat ik nog even moet hem had, dat is de situatie met Snits. Daar wist ook alles van. Dat hij de verkeerde tonnen, dat hij de verkeerde kant op ging. Nou, ja, zo spannend weet het net toch? Nou, vertel. Wat gebeurde er? Nou, in principe verwas die ton dan net meer. Nou, want dan ben je in de cruiseraak aan de gang en daar was ik hartstikke gefocust op het zien van de wien en waar ik. Ja, en die tonnen, ja, ik vond het jammer dat er al lag. Want maakte in principe de wedstrijd een beetje kapot. Want de kerst net met kiezen werd in hier. Ja, en ze heen vanmorgen zijn wel die ton vlak bij elkaar. En dan lijken volgens mij wel aardig dicht bij elkaar. Net dus. Nee. Die helemaal geen toegevoegde waarde van, vond ik. Nee. Dat is, maar als je, ze hebben misschien toch van, als de wien een beetje noordelijker wordt, en dan hebben we een probleem als we daar wij komen. Maar zien om het jongen wat te nemen spreiden, een beetje vermaatje maken. En dat die gewoon dat stukje hier kwarter maken en dan Ja. daar bij die wal misschien deze en dan weer omheen. Maar toch verwacht nou je, het raakt. ja, maar toch Ja. verwacht je van San ervaren skipper dat dan toch ik wil goed komt. Nee, jongen, dat echt Nee? niet. Nee, Hij weet net de eerste, hè? Nee? Nee. van mij net. Waar wie er meer? Je Nee, met? dat weet ik niet. Hij Maar heeft wat ja, gauw in de gaten. Het Ja, allemaal dan is het gauw in de gaten. Nou, wij winnen voor de wien zijn en dan vraag ik steeds van, wel uit die tonnen, wel uit die tonnen. Nou, hij leidt daar. Nou, toen zei ik een Dixie. Ik denk, nou ja,
dat is hem toch net, dat zal hem toch net werden. Een Dixie. Ja, want het heeft hetzelfde kleur, hè. Ja. Zie het niet in op. En ik mijn gele pet, dus dat is altijd wat verwarrend met die dingen. Hoge noot. Bij die tonnenleider er vlakbij die Dixie, dus... Is dat dan van tevoren net goed communiceerd? Hoe werkt Maar dat wie? dan? Nou, maar Jim. ja, net op een routebespreking. Dat er een ton lezen? Ja, maar net die zo dicht bij me kan lezen. En, Je weet wat een draaihoek is, alleen maar de weerrichting van no. Ja. Hier in het oosten Hier dat net hoeft. Nee. Alleen ja, het staat duidelijk op een routekaart, dus het is vanmorgen in de rand. ja. Dus je kan hem gewoon volgen. Je kunt hem gewoon volgen. Maar misschien dat ik wel situatie vrouw ging waar toch ze wat elkaar wat omheen brachten. Ja, Nou, dat kon net. helaas net volle van jongen. Nee, helaas, Alco. Dat heeft al hier net mij maken. Wie het een drege wien? Joet, skiftende wien? Ja, weer skiften. Ja, erg draaierig. En als je dan één keer achterin zit, dan Kom je er wordt net het wel alleen bij. maar erger met draaien. Want ja, dan heb je de uitskiek niet van hoor, dan een keer te pakken en je leest altijd ergens onder en dat wie lastig genoeg. Ja. Ja, en als je dan vrij zielig kinderen, dan valt dat wet aan. Toch? Ja. Toch? Ja, Gerard? het wordt wel wat makkelijker van. We wist maar de holle, Gerard. Mijn man. Bij morgen al? Dat meest net. Ja. Bist en al hoe een nighting? Ja. Ik ben bezig, ik ben als de oude vrienden binnen, ben ik gelijk bezig met morgen. Deel die gedachtenis. Nou, dat ken ik, want ik niet mee snap mij. Dus, Oh, praten we dadelijk zo verder. Dan nou even een cliffhanger. Net Ian snapt Gerhard Pietersma. Maar intussen gaan we even naar de quiz. En Joet, doeken we de haven van Langwarrin op ziek naar een kandidaat. En we vonden hem, Kees de Vries, groot fan van de Lemmer. Ah, goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is ie? Best. Mooi. Even quizzen? Dit is de kenner van Lemmer. Aha, dus Dodo is het net, maar Dodo is de kandidaat. Ja, Kees de Simone. Vries. Kees de Vries. Ja, snel en precies. Nou, dat wordt wat. Hier op Langwaard even quizzen. Kan wat worden. Wat dost mij het scootjes? Zie alle dagen erbij? Nou, de meeste dagen dan ben je erin bij. Dus we hebben grauwe emissionen en de Veenhoop. En we nog even in huis geweest, ben even ophellen. En we emotioneel innoveren met de buurt. Dat is altijd jaarlijks de traditie te lezen. Dus je gaat het hele jaar nu denken, wat is het weer? En wat is dat dan, wil je naar uitzoeken? Gewoon gevoel. Gewoon het wetter, het schippen, het zeilen. Het gevoel. Het gevoel. En wat is dat gevoel? Nou ja, ik ben van oudsher ben wij, ik varersmeester. Ik ben binnen van het schipper. Dus dan heeft er wel een beetje mee. Nou, ik leeuw, wij moeten maar beginnen met de quiz. Ja. Wist een soort? Nou, ik weet wel ook, maar net alles denk ik. We gaan los. Johannes Meter is voor het tweede jaar skipper op Langwaard. Van Hokkerskoetje hier hij ervoor het helmhout in hand. Van Lemmer. Kees hier, jongen, super! Oké, Kees, vraagt waar. Johannes zijn broer is ik skipper in de SKS. Op Hokkerskoetje. Op het skutje van Huzem. Vraag 3. Hokker oud-skipper die het kampioen was met het Ljouwte scootje wordt haast elke keer neemt als nieuwe skipper van Langwaard. Nee, dat weet ik niet. Ulbers Waga. Plixie Katers, het is weer goed! Zo kunnen wij stellen dat deze Kees de Vries de eerste kandidaat is die het alle 3 vragen goed hier. Maar Kees, de punten, de echte punten, bent te verzinnen met de knoop. En dat wordt moeilijk. Hier door we de buikgordingsteek. De buikgordingsteek die was vroeger gebruikt om het onderlijk van een zeil vast te maken. Ja, daar stuurt te schepen. Ja, Kees, die is makkelijk. Daar kist ook punten mooi verzinnen, dat weet ik zeker. Doe maar. Fout. Dat doen de jongens weer. Nee. Ja, hoppakee, Kees, even trots zetten. Wij zijn net de minste. Nee, net te gauw op, Jan. Opgeven is geen optie, Kees. Seconden best op de helft. Ja, nog een keer, Kees. Kom op, het kind nog. Stop de tijd. Bouke, hij redde het net, maar liek het erop? Liek het er helemaal net op? Nou, vooral is liep het helemaal nergens op. Nee, het wie net echt in de buurt. Ik ben bang dat ik daar net de punt van Jan kan. Dat is jammer. Bouke is hut, maar Kees, toen kiest nog altijd op kop van het klassement komen. Ja. Als to de prognose goed heeft voor Joet, waar wint er hier op de Langwaarder Wiel?
Ik jou Joert, jou ik ja, toch al betwisten doen, maar een hele hoop kans. Zeggen we dan. Het is net weer, de lemmer woon je het net. Dus, liefdallige assistent Vins, waar komt Kees? Deelt treden. Nou, dat gaat er zo om voorbij. Dat mooie tochtje met Ilke Lok op de laatste dag van het SKS-kampioenschap. Dat tochtje dat Pieter Joet wol mij maakt het. Wat mist hij al net wat, hè? Dat wil net weten. Dat wil het net weten, nee. Ik heb knopen weten, maar dat is mij. Nee, hij had net wat knopen wist, Gerard. Maar Gerard, wil je een cliffhanger? Net hier snapt hij. Nee, ik ben helemaal mee snappen, maar net. Wat dan? Ja, hoe wij ermee bezig zijn en ja, misschien is dat wel heel apart. Wat is er apart om? Nou ja, wij zijn er ooit mee bezig als de meesten. Wat is je manier dan? Wat is er oors als wat alcohol doet? Ja, ik weet het, alcohol hoe die doet, weet ik niet, maar wij doen al andere dingen als gebruikelijk. Wat doe je oors? Nou ja, we zitten in de sporthal, begin van januari. Ziel met een blinddoek op, dat ik niks zorg. Zielen maar een blinddoek op? Ja. Alcohol, liep het die wat? Nou, dan net. Nee. Maar mijn trainen. Ja. Zo is dat wollen? Oh, ja, maar ja. Ja? Ja, maar ja. Oh, hier, ja? Ja, om de beurt, hè? Om de beurt. Maar waarom is dat? Met alle tollen. Ja, waarom is dat? Nou, als je met vertrouwen, je met blinden bekend vertrouwen kennen, dan zeg ik die graag, nou, dat ken ik wel. Dat hoor ik wel. Nou, dat durf ik wel met een blinddoek voor te zeilen. Nou, natuurlijk durf ik dat wel. Je moet gewoon je bemanning vertrouwen. En ja, je vertrouwen in je bemanning, dan heb je vertrouwen in alles. Ja. Nou, het is een mooie filosofische benadering, Ja, zeggen we dan. Maar waar zit dan dat gevoel bij dat mensen dat net snappen? Want misschien snapt Alco dat wel heel goed. Ja, Ik is me er nooit vregen. ik nodig hem een keer uit om dat denk ik het wel. Ja. Waarom heeft hij ervoor gekozen voor deze benadering? Nou, ik kom natuurlijk uit de sportwereld bij. En nou ja, dat mist hem niet wel. Ik heb vroeger gefietst en skieler en skaatst. Nou, dus daar kom ik bij. En op een gegeven moment kon het niet meer. Nou, door omstandigheden wil je daar gedwongen met de afscheid van nemen. En mijn paker die schielde altijd als goedje. Nou, zo ben ik dan met die gedachte denk van ja, waarom is het goedje zoals dat het is? Nou, waarom wordt er net meer uithalen? Nou, Waarom wordt het net meer als topsport benaderen? Ja. Dat is eigenlijk een idee. Ja. Ja. En do hij betocht, dat doe ik wel. En ik haal je onder woorden Tjalling van den Berg erbij. ja, dat weet ik weer heel toevallig. Ja. Ik die een cursus skaatstrainer. En er was een subsidiepadje van de provincie Friese Sporten. Die 4 hebben keertsen, hinsteriden en ze zaten er als goed Ja. Nou, toen zei Geert Tijdsma, die is de directeur bij CIO's. Hij zei, nou, zie je nou een scootje bemanning, is dat ik wat voor die? Ja, ik zei, is dat wat voor die? Ik zei, ik heb er niks van, maar het hele team met mij. Nou, hij zei, ja, dat is nog veel leuker. Dus toen ben ik daar een beetje op ingegaan. Kees Steeniger en together met mij en Thijs ben we erheen gegaan. Hebben we dat een beetje bijzonder gereageerd. Nou, dan kwam Jesper Hospers. Nou, dat is kwaad, Gerard. Ja. Nou, kwaad ken het. Nee. Nou, en zo ben Maar we zo bist je in die eco-coaching. daar. Maar wat is die eco-coaching? Nou, als je eco-coach, ja. Vorig jaar hebben we daar echt een heel soort werk van aan. Dan ben we daar 24 keer geweest. Nou, en dat was gewoon compleet over de kop halen. Ja. Nou, dan ben je gewoon, ze halen je dingen. Rust ontmantelen. Nou ja, dan haal je dingen uit je boven. Maar het hele team met wel mij. Als er 1 of 2 net mij gaan, ja, dan kan je kiezen. Afscheid nemen van die meisjes. Of we doen het net. Ja. Nou, wij hebben 3 bemaandleden hebben we vorig jaar gekregen. Net alleen tot eco-coachen, maar ik omdat ze te weinig tijd hadden. Want ja, Die kon daar net in mooi. nou, die kennen misschien wel niet mij, maar die hebben de tijd er net voor. Nee. Nou ja, dan houdt het op. En we hebben hartstikke leuk afscheid met die jongens naam. Een van die jongens is ik weer van omgekomen, want Sietse leidt in het ziekenhuis. Is ondertussen al thuis. Nou, ik zei, worstel van die bij mij is meisje. Ja, hartstikke graag. En, het is net mijn ruzie. Het is gewoon, in goed overlees neemt ze afscheid van die meisjes, omdat ze, ja... Daar net in mooi wordt. Nou ja, ze wilden wel niet mij, maar ze hadden het er net Nee, voor. ze kennen daar net in mooi. Nee. Alco, als je dit verhaal zei juist, vies je dat zo het zelf als topsport benaderst? Nou, dat is een hele moeilijke vraag. Nee, ja, wij bezit je dat wel.
Alleen dat wij doen het op een andere manier als Gerard natuurlijk doet. Wij doen het op een manier wat best bij u past. Ja. Maar dat wil niet zeggen dat de manier zoals Gerard het doet, ik net bij u zou passen. Want dat kan best wel en dat is misschien al een stapje verder voor u. Ja. Pieter, Ik denk dat het heel goed. Ja. wat denk je ervan? Ik denk dat het de dood is voor de skippers, waar het vroeger bijkwam is, en wat wij doen, de binnenvaart. Dat het er dever is, omdat het zaak verder gaat. Dat het op Dan de denk ik manier dat waarop Gerard dat nou... ik val Gerard net. Nee. Dat helemaal niet. Maar de topsport benadering. Wij kennen die titel net instekken. He, op die manier net. En dat is het hele verhaal daarachter. Daar ben ik opgehouden. Meer. Maar wij kennen dan denk ik dat gewoon in een bepaalde tijd er net een binnenskipper meer skipper is in de vloot van de SKS. Nee. Nou, wij hebben geen aan boord. Ja, Die kind dat wel. Nou ja, maar een cross, zei Pieter. Die haal je weer gewoon op. Als die jongen ergens leidt. En ik zeg gewoon, bel je me maar op, ik haal die op. Ja. Ik zie dat Pieter hem ergert. Nee, ik erger net in het verhaal hoe Gerard het de tijd voor. En je wat er zei hoe die jongen, dat is denk ik van der Wiska. En die vat altijd, en dat hebben wij jaren die vat altijd van measurement van Duitsland naar Grijns en Friesland. Maar om net in details te treden, maar doosheid is de dood in de pad. Ja. En wat zei je daarvan, Alco? Het zoesto jongens afskiën nemen met van jongens als die in dit stramien mooi moesten? Oh, misschien wel. Sorry, ik heb een baan waar ik het makkelijk combineren kan met Ziel. Maar ik weet gewoon wat, en daar heeft Pieter helemaal gelijk aan. Het is voor een volle moeilijker om vrij te maken. Om bijvoorbeeld vaker door de week te trainen, meer wedstrijden te mooi te gaan. Ja, dat is voor hun heel lastig te combineren. Ik heb het volle makkelijk wat dat betreft. Ja. Ik merk toch dat er spanning ontstaat op dit moment. Ja, dat was misschien. Nee, dat wil ik helemaal niet. Daar hou ik helemaal niet van. Maar ik merk dat wel een beetje. Dat is net zo. Nee, dat is het hele verhaal net. Maar het is wel zo. Het is gewoon, je hebt bepaalde werkomstandigheden. En dan gaat het, dat is net te combineren in de vorm zoals Gerard dat benadert. Nee. En dat is gewoon zo. Nee. En ik bedoel... Maar daardoor krijgt hij misschien wel een vastsprong. Ja, nou ja, klaar. Dat is dan zo. Maar daarom zeg ik van... Iedereen heeft een eigen manier om ergens te komen. Ja. Nou, en iedereen moet zich lekker voelen bij het ding wat hij doet. Ik vind me lekker bij dit. Alco vindt hem lekker met dat. Een oor vindt hem lekker met dat. Nou, let iedereen mooi naar in gang gaan. Ja. En want dat ego-training, dat moest heus net zoals je van... wij zijn eerst het Silas. Thijs en ik ben een Silas, ben dat ego-team. Nou, de rest kennen helemaal... Ja, dat is die adviseur Thijs Kort. Ja, nou, en Thijs is gewoon de beste Silas van Nederland. Dingen die ik net ken, die ken hij. Dingen die hij net kent, ken ik. Nou, together hebben we een team. Die vullen elkaar gewoon gigantisch goed. Nou, en dat... Thijs moest net ontschatten. Die jongens hartstikke goed. Nou, dus dat zoals misschien zonder eco-coach en ik nog wel kennen. Ach, tuurlijk wel. We hebben net. Maar dus die is eigenlijk helemaal niet nodig, Gerard. Jawel, het is wel een manier om dichter bij elkaar te komen. Ja, je mag wel dichter bij elkaar. Wij zullen together wedstrijden in 16 kwadraat. Ja. Nou, dan stuurt hij en ik zit in de trapeze. Als hij het verkeerd dan lees ik op boord. Ja. Dus ik moet gewoon in hem vertrouwen. Ja, dat is het. Maar waar het op deel komt, het is een kwestie van elkaar vertrouwen en blien op elkaar varen. Ja. En dan zonder bliendoek. En het bestuur met erachter staan. En iedereen wat erachter staan. Ja. Man, het wie helemaal niet spannend. Het wie gewoon even leuk om het hier even over te hebben. Ja, en ik wil je hem allebei dan nog even een extra zinnebril aan. Voor het geval dat je hem weer emotioneel wordt. En dan kun je hem ophouden. Ja, wij hebben goede bril. Oh, je hebt goede bril. Ja. Ik wil hem tegen dankzij ik Pieter voor de aanwezigheid in het Scootjesjournaal. Wil je hem weten wat het morgen wordt? Ja, mooi waar. Mooi waar. 22 graden. Windkracht 2 uit het eerste. Nou, succes. En wij binden dan vanzelfs ik weer. Graag ontmoeten op Elenhuizen.